tandjes wel gepoetst vandaag. Oh, Jim. Lijkt wel of je pizza hebt gehad, hè. Zeg, ik was... laat me nou eens even met rust. Ik was met mijn vriendinnetje bij de pizzeria. En die meneer die vroeg aan mijn vriendinnetje... Wil jij de pizza in 6 of in 12 stukken? Hè? Weet je wat ze zei? Doe maar een 6, want 12 krijg ik niet op. Dan blijft de hele pizza